Een dikke puist op mijn schouder hier. Nee, ik spuit geen anabolen voor iedereen die daar meteen weer denkt. Ik krijg heel vaak die beschuldiging, maar nog nooit anabolen gebruikt, maar daar gaat deze video ook niet over. In deze video gaan we het hebben over standaard voedingsschema's en andere voorgeschreven dieetvormen. Waarom wij daar geen fan van zijn, we krijgen die vaak heel vragen of we die voedingsschema's voor mensen kunnen maken. Dat doen wij niet en in deze video ga ik jou uitleggen waarom niet. Check deze hele video. Rinus hier van Droogtrainer Academie en in deze video gaan we het dus hebben over standaard voedingsschema's en andere voorgeschreven dieetvormen waarbij je dus eigenlijk voorgekauwd krijgt wat je moet doen. Laten we vooropstellen dat wij zeggen altijd van er zijn 1000 wegen die naar Rome leiden. Er is niet één beste oplossing voor iedereen, dus er zijn verschillende dingen die voor verschillende mensen kunnen werken. Voedingsschema's zijn daar één van. En wij krijgen heel vaak de vraag of wij voedingsschema's bij onze producten geven of voedingsschema's op maat voor mensen willen maken. Dat doen wij niet en wij werken op een andere manier. Ik ga zo uitleggen hoe wij dat doen. Alleen de reden waarom wij geen voedingsschema's maken en waarom wij ook geen fan zijn van andere voorgeschreven dieetmethodes waarbij dus alles al voor je gedaan wordt, is, en dat is de allergrootste reden, omdat je niks leert over voeding. Een voorgeschreven voedingsschema kan heel goed werken. Misschien zeker een tijdje, je kan er resultaat mee bereiken. Wij zeggen ook niet per se dat daar iets mis mee is of dat mensen dat niet moeten of mogen gebruiken. Zeker als jij bijvoorbeeld druk bent en je hebt echt heel weinig tijd, wat ik niet echt een excuus vind. Maar er kan altijd een reden zijn waarom je zou kunnen proberen om een tijdje een voorgeschreven voedingsschema te gebruiken. Alleen het punt wat wij daarmee hebben en ook de reden waarom wij dat dus niet doen, is omdat als je een standaard voedingsschema gebruikt of iemand anders schrijft jou iets voor, dan leer je daar helemaal niks van. En dat is het probleem wat wij daarmee hebben. Op het moment dat jij aan je lichaam wil werken en ook aan je geest, maar hoofdzakelijk aan je lichaam, en jij wil daar iets bereiken, dus jij wil een lager vetpercentage, jij wil meer spiermassa opbouwen, jij wil fitter zijn, maakt niet uit wat jij wil bereiken. Maar die fysieke doelen, dan is het handig dat jij iets snapt over voeding. Over wat er in bepaalde producten zit. Welke producten je het beste kan eten. Hoe een voedingsschema samengesteld wordt. Hoe je tot een bepaalde caloriebehoefte komt. Hoe een macroverdeling in elkaar zit. Dat soort dingen is handig. En daar is enorme variatie in. Want niet ieder persoon hoeft dezelfde calorieën te eten. Niet ieder persoon hoeft aan dezelfde macroverhoudingen te houden. Daar is enorm veel variatie in. Maar als iemand jou dat voorschrijft, ja, en die geeft jou dus een bepaald voedingsschema, dan heb jij daar zelf geen enkele kennis over. Het enige wat jij doet, is volgen wat die persoon jou voorschrijft. En ja, dat kan werken, maar je leert er helemaal niks van. En als je dus op de lange termijn bezig wil zijn met het bouwen aan jouw lichaam, maakt niet uit wat je fysiek doel dan is. En bouwen aan jouw lichaam is een levenslang doel, want ik ben bijvoorbeeld nu 40, maar ik sport al vanaf dat ik jong ben. En ik wil ook fit blijven totdat ik 70 ben of misschien wel 80, misschien word ik wel 100. Op het moment dat ik dat wil, dan is het makkelijk dat ik zelf kennis vergaar over hetgene wat voor mij belangrijk is. En dat is dus het probleem wat wij hebben met standaard voedingsschema's. Want op het moment dat iemand iets jou voorschrijft, dan leer je daar niks van zelf. Jij bent eigenlijk dom aan het volgen, laten we het dan zo noemen. En jij vergaart dus niet de kennis die ervoor nodig is om de rest van jouw leven een basis te bouwen waarbij je begrijpt hoe voeding in elkaar zit en hoe dat werkt en hoe je een voedingsschema samenstelt en hoe jouw lichaam daarop reageert. Het tweede probleem wat wij, en dat is misschien minder belangrijk, maar het tweede probleem wat wij hebben met standaard voedingsschema's is dat de persoon die dat voedingsschema voor jou maakt, die zal jou allerlei vragen stellen om tot een bepaald schema te komen. Als dat een beetje een goede coach is en die gaat een voedingsschema voor jou maken, dan gaat die coach dat aan de hand van een vragenlijst waarschijnlijk voor jou maken. Het probleem is alleen dat die coach, die kent jou niet zoals jij jezelf kent. Die kan wel vragen wat voor voedselallergie of intoleranties jij hebt, wat jij wel of niet lekker vindt. Maar die persoon die maakt dat voedingsschema voor jou en niet voor zichzelf. En dan is de vraag altijd of die persoon dan daar echt de moeite in gaat steken om daar een super lekker, fijn, uitgebreid voedingsschema van te gaan maken wat helemaal bij jou past.
En dat is ook iets wat wij een probleem vinden. Want als wij heel veel voedingsschema's zien die mensen gekocht hebben en van dus andere coaches hebben gekregen, dan komen wij heel vaak tegen dat die schema's redelijk saai en eentonig zijn. Dus mensen eten heel vaak hetzelfde, zitten altijd in een bepaalde hoek qua voedingsproducten die er gebruikt worden. En de vraag is of dat voor jou fijn is en of je dat op de lange termijn vol kan houden. Want dat is natuurlijk het allerbelangrijkste. Op het moment dat jij met voeding aan de slag gaat, op het moment dat jij aan je lichaam wil werken, dan gaat het niet over een week, dan gaat het niet over een maand, dan gaat het zelfs niet over 3 maanden, maar dan gaat het over de rest van je leven. Ja, nou wil je misschien op je 70ste niet met een sixpack erbij lopen en dan is dat allemaal wat minder belangrijk. Maar als jij nu ergens tussen de 20 en de 60 bent, ja, dan heb jij waarschijnlijk nog steeds wel fysieke doelen waar je aan zou willen werken, lichamelijk. Waarbij het makkelijk zou zijn als je dus zelf verstand hebt van voeding en dus ook jouw voedingsschema zelf zou kunnen samenstellen, zodat je kan eten wat je lekker vindt en iets wat echt bij jou past en waar je dus plezier in hebt en wat je lang vol kan houden. Derde probleem met een standaard voedingsschema is, in onze ogen, is dat alles is vastgezet. Dus dat betekent dat op het moment dat iemand zo'n schema voor jou maakt, dan heeft die persoon daarover nagedacht, die heeft daar overleg met jou over gehad. Misschien heeft hij zelfs wel ruimte gelaten voor een bepaalde soort cheat meal, laten we het dan zo noemen. Wij geloven niet in de term cheat meal, maar wij weten wel dat die term heel veel gebruikt wordt. Maar het is eigenlijk een maaltijd die een beetje buiten alle andere dingen valt en waarbij je dan echt iets eet wat je lekker vindt. Nou, ik ga zoiets uitleggen over hoe wij dat doen, maar die persoon die plant dus een cheat meal voor jou in. Stel dat jouw planning in één keer heel anders loopt, ja, en dat jij in één keer, jouw dag loopt anders, het gaat allemaal niet zoals het hoort te gaan, en jouw hele voedingsschema valt in de war. Dan is de vraag hoe jij daar zelf op gaat anticiperen, want wat ga je dan doen? Je kan wel een voorgeschreven schema hebben, maar op het moment dat bepaalde dingen even niet gaan zoals ze gaan, dan heb jij zelf waarschijnlijk niet de kennis om daar iets mee te doen of dingen in dat schema aan te passen. Dan kan jij een WhatsApp-lijntje hebben met jouw coach en dan kun je direct vragen stellen. Dan moet je waarschijnlijk die coach heel veel geld voor betalen, want dat zal niet heel goedkoop zijn. Maar het feit blijft dat jij nog steeds zelf niet de kracht hebt dat op het moment dat jouw voedingsschema niet helemaal gaat zoals het hoort, dat jij niet de kracht hebt om daar zelf aanpassingen in te doen. Hopelijk heb jij een coach die jou dat ook een klein beetje bijbrengt. Dat zou misschien heel fijn zijn, dat je wel daar iets of wat van kennis van hebt. Als je dat dan toch een standaard voedingsschema neemt, probeer dat dan aan jouw coach te vragen om dat te combineren, zodat je toch iets leert daarvan. Maar het blijft een feit dat op het moment dat je een standaard voedingsschema hebt, dat dat vastgeschreven staat en op het moment dat je daar dan van af moet wijken, dat heel veel mensen daar een probleem mee hebben en dat ze dan niet snappen wat ze moeten doen. Als jouw coach bijvoorbeeld voor jou op zaterdagavond een cheat meal inplant, want die vindt dat voor jou fijn, zodat jij zaterdag lekker iets anders kan eten, wat je normaal niet zou doen bijvoorbeeld. En jij wil op vrijdagavond in één keer spontaan met vrienden uit eten, of jij wil zondag een dagje naar het strand, waarbij iedereen een coolbox met eten meeneemt en lekkere wijntjes en biertjes drinkt, dan is de vraag wat jij gaat doen daarmee. En of jij dan afstapt van je standaard voedingsschema, en of jij dan het denkvermogen hebt om daar zelf mee om te gaan en daar eventueel op te anticiperen. Dat zijn eigenlijk een beetje de 3 problemen die wij hebben met standaard voedingsschema's. Of alle andere voorgeschreven dieetvormen waarbij mensen echt een beetje voorkouwen wat jij moet doen. Want ja, daar zitten gewoon bepaalde restricties aan. Je leert er zelf eigenlijk helemaal niks van. En dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Zal ik nog in een kort vertellen wat wij doen? Misschien is dat voor jou interessant en zou je met een van onze programma's aan de slag kunnen gaan. Wij werken op basis van flexibel diëten. Flexibel diëten houdt heel simpel in dat wij onze voeding trekken. Dus wij houden bij wat we eten en drinken per dag aan calorieën. En dat verdelen we in een bepaalde macroverhouding. Dus vetten, koolhydraten en proteïnen, die verdelen wij in een bepaalde verhouding. Afhankelijk van jouw doel, dus jouw calorieën zijn afhankelijk van jouw doel. Wil je vet verliezen, heb je een bepaalde caloriehoeveelheid. Wil je spiermassa opbouwen, heb je een andere caloriehoeveelheid. En dan is ook die macroverdeling die is anders. Dat is eigenlijk in een hele simpele vorm is dat flexibel diëten. Het grote voordeel van flexibel diëten is dat jij alles mag eten en drinken zolang het binnen dat voedingsplan past. Dus wij hebben eigenlijk helemaal geen restricties. Wij sluiten geen producten uit, wij sluiten geen voedingsgroepen uit. De enige restricties die er zijn
zijn de calorieën, die zijn het allerbelangrijkste voor het aankomen of het verliezen van massa. Dus als dat jouw fysieke doel is, dan is dat de enige restrictie. En wij willen graag dat jij die macroverhouding zoveel mogelijk aanhoudt. Maar in onze programma's leren wij je ook dat dat niet per se hoeft. Dus proteïne vinden wij bijvoorbeeld heel belangrijk. Koolhydraten en vetten geven wij een bepaalde verhouding aan. Maar vind jij het voor jou als persoon fijner om die in een andere verhouding te eten, dan maakt dat eigenlijk niet uit, zolang jij binnen je caloriebehoefte blijft. Die dingen, die leren wij jou allemaal in onze programma's. Wij geven jou ook geen standaard voedingsschema. Wij geven jou dat voedingsplan. En daarbij geven we jou de informatie om jou zelf jouw voeding te laten samenstellen. We gaan jou uitleggen wat belangrijk is als je nou een bepaalde maaltijd samenstelt. Waar moet je dan naar kijken? Allemaal dat soort dingen, die leggen wij jou allemaal uit. Daar zit een bepaalde leercurve aan. Leercurve is een tijd die je nodig hebt om dat onder de knie te krijgen. En dat vinden wij heel belangrijk, want wij willen juist dat jij zelf moeite, tijd en energie erin gaat steken om ervoor te zorgen dat je dat jezelf aanleert. Want op het moment dat jij dat doet, en wij merken dat bij al onze klanten, want op een gegeven moment roepen ze halleluja, ik ben super blij dat ik dit uiteindelijk gedaan heb, is dat jij een bepaalde basiskennis over voeding creëert, waarbij je dus weet wat bepaalde voedingsproducten die jij graag eet, die jij lekker vindt. Heel veel mensen die hebben nog niet eens heel veel verschillende voedingsproducten die ze eten. Die hebben eigenlijk een klein lijst, dat heb ik zelf ook. Ik eet 3 soorten ontbijtjes, misschien 3, 4, 5 soorten lunch. Ik vind bepaalde avondeten lekker. Dus ik kom altijd wel een beetje terug op dezelfde soort dingen. Heb jij meer variaties voor jou, ook helemaal prima. Maar dat past dus allemaal binnen dat flexibel diëten. Dus jij hebt daar heel veel vrijheid in. En op het moment dat jij dus met die producten aan de gang gaat, dan krijg jij daar heel veel kennis over. En dan weet jij dus ook hoe je daarmee om moet gaan. Bij ons geven wij dus ook bijvoorbeeld bepaalde calorie-targets aan. Dus als jij binnen een bepaalde dag een bepaalde hoeveelheid calorieën moet eten, ja, dan geven wij dat aan. In ons programma is voorgeschreven, dus dat is een soort van restrictie. Maar die mag jij zelf indelen. Dat betekent dus dat op het moment dat jij door de week lekker strak in je calorieën wil zitten, met je macroverhoudingen goed bezig wil zijn, maar dat jij in het weekend meer ruimte wil hebben om bijvoorbeeld inderdaad met vrienden te gaan barbecuen, met je ouders naar de stad te gaan, uit eten, biertje erbij, drankje, kan allemaal zolang dat binnen die calorieën valt. Je bent dus met flexibel diëten, en daarom heet het ook flexibel diëten, super flexibel. Je hebt bijna geen restricties. Het enige wat wij jou voordragen is de hoeveelheid calorieën per dag waar jij in principe binnen moet blijven. We leren jou ook van, hey, als je er een keer overheen schiet, wat moet je dan doen? Is dat allemaal erg? Wat doet dat dan met jouw progressie? Al die dingen, ook progressie meten leren we jou in ons programma, hoe je dat op een objectieve manier moet doen. Maar wat wij eigenlijk willen, is jou een compleet programma aanleveren, waarbij jij de rest van je leven kennis opbouwt om ervoor te zorgen dat jij volledig zelfstandig bent en nooit meer afhankelijk bent van een coach of voedingsschema's of iets anders. En dat is een super grote verrijking. Wij willen niet dat mensen ons programma kopen en dat ze de rest van hun leven van ons afhankelijk zijn. Wij willen het liefst dat ze met het programma zelfstandig aan de slag gaan. Wij geven wel ondersteuning, dus als je een programma van ons koopt, dan kom je bij ons in een supportgroep. Daar mag je levenslang al je vragen stellen. Is groepscoaching, dus dat is niet 1-op-1, maar daardoor is het ook een stuk goedkoper. Maar wij willen wel dat mensen het liefst zelfstandig aan de slag gaan om ervoor te zorgen dat ze ook zelfstandig worden. En dat is de allerbelangrijkste boodschap van ons programma. Ja, wij willen fysieke doelen bereiken. Wij willen op korte termijn willen wij resultaat. Wij willen op lange termijn willen we succesvol zijn. Maar daarvoor is het super belangrijk dat je zelfstandig wordt. En standaard voedingsschema's of andere heel erg voorgeschreven voedingspatronen, die helpen daar niet aan mee. Die maken jou niet zelfstandig, die maken jou afhankelijk. En dat is het probleem wat we daarmee hebben. Nou, ik hoop dat je deze video waardevol vond, dat je er iets uit hebt gehaald. Mocht je nou met een van onze programma's op basis van flexibel diëten aan de slag willen, onder deze video vind je links richting die programma's, vetvlies, spieropbouw, maar ook trainingsschema's voor thuis en in de gym. Dat heeft dan niks met voeding te maken, maar dan kun je wel effectief trainen. Mocht je daarmee aan de slag willen, kijk dan onder deze video en check die links. Vond je deze video waardevol? Geef me even een likey, daar help je mij dan weer mee. Abonneer eventueel op ons kanaal als je dat nog niet gedaan hebt. Druk even op de notificatiebel, dan krijg je altijd een melding als wij een nieuwe video uitbrengen. Doe op dit moment 2 keer in de week en dan zie ik jou weer in de volgende video.